Dit is Nyunsu Fusranang. Vandaag hebben wij de volgende onderwerpen. We gaan onder geen enkele voorwaarde bauxiet exporteren, zegt president Siemens. Gayadien aan president Siemens. Wij gaan niemand de hand boven het hoofd houden. President Siemens wil grondbeleid herzien. Conceptwet in 2026 naar parlement. President Siemens. Bepaalde staatsbedrijven worden gewoon leeg gestolen. Fraudeschandaal LVV ontrafeld. Netwerk van vorig bestuur blootgelegd na aanhouding Ryan Torilal en Anand Chotkan. Ex-minister Kuldeep Singh noemt uitspraken in DNA over dubbele salaris misleidend. Cynthia McLeod ontvangt Ibis-prijs. Bronto Somoharjo. Generationele corruptie is het echte virus in Suriname. Alcoa brengt bezoek aan ministerie van Financiën en Planning omtrent bijdrage aan gemeenschapprojectenprogramma. Aangifte tegen mensen die de voedselpakketten uit India verkopen. Kundige professionals vervangen door partijloyalisten, waarschuwt Gayadien. Robert Vishnudat, ik ben niet ondergedoken en niet veroordeeld. Petronas vindt winbare gas in blok 52. Eerste productie in 2030. Minister Landveld wacht op rapportage SLM-directie over besluit cargovliegtuig. Bouva bevestigt NDP-woordvoerder Panka naar Den Haag als ambassadeur. Artikel 4, missie van het IMF in Suriname. President en vicepresident geen meningsverschil over Chinalco. Monorad bereid om onrechtmatige stortingen deviezencommissie terug te storten. Heeft bankrekening maanden niet gecheckt. Suriname zet koers naar financiële verlichting en duurzame groei. Telesur lanceert eigen streamingplatform Telesur Plus. De uitspraak in de hoger beroepszaak van Stefano Paquito Biervliet zal op 28 januari plaatsvinden. De waarnemend procureur-generaal Shanta Mahadew heeft gevraagd om het vonnis van 2 augustus 2024 te bevestigen op basis van eerdere getuigenverklaringen en bewijslast. Paquito werd veroordeeld tot 400 dagen gevangenisstraf, waarvan 391 voorwaardelijk met een proeftijd van 2 jaar voor opruiing en poging tot zware mishandeling tijdens de protesten van 17 februari 2023. Het protest mondde uit in rellen waarbij veel winkels en bedrijven in Paramaribo werden geplunderd en vernietigd. De activist heeft eerder in de media aangegeven dat hij niet had aangezet tot vernieling. Met het hoger beroep hoopt hij de veroordeling terug te kunnen draaien. Publieke personen, zoals politici, ministers en DNA-leden, komen er niet langer onderuit. Per 17 november staat niets hen nog in de weg om bij een notaris hun vermogen en inkomsten vast te leggen. Minister Harish Monorad van Justitie en Politie heeft met het uitgeven van een beschikking uitvoering gegeven aan het staatsbesluit van 2023. Waarin alleen nog het vaststellen van een datum restte waarop het formulier beschikbaar moest zijn op de website van de Anticorruptiecommissie. Ik heb de vragen laten opschrijven, maar er is minstens één ding waar ik vooruitlopend antwoord op wil geven. We zijn bezig geweest met de kwestie van de anticorruptiewet, het opgeven van vermogens bij de notaris. De minister en ik hebben het erover gehad en na de eerste ronde hier opnieuw. En de minister heeft de beschikking gemaakt, hij is ermee bezig. Oké, nou hoor ik dat behalve die beschikking er een website gebouwd moet worden voor de commissie, waarop ze dat dan moeten publiceren. Maar ik heb de minister gevraagd om die beschikking voor ons allemaal te mailen alvast. En gewoon te publiceren op gov.sr, zodat dat alvast is gedaan en we allemaal weten wat die format is, zodat wij allemaal die vermogens kunnen vastleggen bij de notaris. Dus ik was er al mee bezig.
En als ik het goed heb, dan moet die beschikking vandaag of zo, minister, vandaag klaar zijn. Dan is het af. En dan zal ik samen met de mensen van het ministerie en de commissie gaan kijken waarom die website nog steeds niet is gebouwd na 5 jaar. Of na 7 jaar. Ik weet niet hoe lang we die wet al hadden aangenomen. Dus, maar we hoeven niet te wachten, wij hier, tot de website is gebouwd. Ik weet dat er nog andere mensen zijn die moeten voldoen hieraan. Maar ik denk dat wij in deze zaal niet op die website hoeven te wachten. Zodra die beschikking eruit is, dan kunt u allemaal uw zaken opgeven. Ik heb gezegd, die van mij is simpel. 5 regels. Maar sommige mensen hebben misschien wat meer nodig. Oké. Met het goedkeuren van het formulier dat nu definitief is, wordt het beginpunt van het inkomen en vermogen van de publieke functionaris vastgelegd. VHP-fractieleider Assis Kumar Gayadin heeft bij de voortzetting van de Algemene Politieke Beschouwingen APB in de Nationale Assemblée DNA afgelopen donderdag een beroep gedaan op president Jennifer Siemens om niemand de hand boven het hoofd te houden en alle gevallen van corruptie te laten onderzoeken indien daartoe bewijsmateriaal aanwezig is. Waarschijnlijk is de overlevingsdrang bij hem en zijn sponsoren erg groot, want terwijl hij praat over de minister van Justitie, over bankrekeningen, schending van bankgeheim, bankafschriften gehad van buitenvrouw, voorzitter, heb ik hier een bestek van het leveren van wagens met sirenes voor het ministerie van Justitie. Voorzitter, niks is er gehouden aan het bestek. Het is gefrommeld, gefraudeerd en het zijn allemaal sponsoren van zijn partijvoorzitter. Dus ik verzoek de geachte spreker, als je het hebt over een mug, over bankafschriften gekregen van buitenvrouwen van een bank, heb het over die olifant waar er weer miljoenen is gefraudeerd. Dank u, voorzitter. Voorzitter, ik heb hier in het parlement aangegeven dat je soms weinig waarde hecht aan waardeloze uitspraken, omdat het geen zin heeft. Het niveau van zo'n spreker geeft al aan wat voor niveau hij heeft. Het verlaagt het niveau van het parlement. Maar goed, voorzitter, nogmaals, als hij eenzinnig ding zou kunnen uitspreken. En als hij aangeeft dat er malversaties gepleegd zijn of frauduleuze handelingen gepleegd zijn met leveringen van wapens, van wagens. Voorzitter, president, treedt u op. Ik bedoel, stuur de zaken, we hebben instanties. Wij gaan, ik heb u in mijn betoog in de eerste ronde ook aangegeven, wij gaan niemand het hand boven het hoofd houden. Als de zaken onderzocht moeten worden, dan wordt het onderzocht. Daarvoor gaan we, dat is mijn oproep geweest in de eerste ronde. Dus. Er worden echter geen bewijsstukken getoond en overhandigd aan het parlement. Gayadin merkte op geen boodschap te hebben aan een waardeloze uitspraak van Somo Harjo. President Jennifer Siemens heeft vandaag haar visie voor grondbeleid in Suriname gepresenteerd in het parlement. Zij stelde dat artikel 2 van de grondwet leidend is in de visie, waarbij het grondgebied van ons land niet wordt vervreemd. Volgens haar informatie waren veel buitenlanders betrokken bij de grondconversie onder het vorige kabinet. De president is voorstander van een herziening van de wetgeving rond grondhuurpercelen. Zij wil de nadruk leggen op de bestemming van de grond en niet op het individu dat het ontvangt. Siemens wil in de wet voorwaarden leggen aan het verkrijgen van grond, met verschillende doeleinden. De regering moet controleren als de toegewezen grond daadwerkelijk wordt gebruikt waarvoor het is aangevraagd. Het voorstel voor deze wetswijziging wil de regering in 2026 al opsturen naar het parlement. Het college zal de voorstellen van de regering dan moeten bediscussiëren. In de paar maanden die president Jennifer Siemens inzage heeft gehad in wat zich heeft afgespeeld bij verschillende ministeries en staatsbedrijven, kan zij bijna concluderen dat Suriname in feite geen verlieslatende bedrijven heeft.
Het lijkt er nu voor mij op dat wij helemaal niet zoveel verlieslatende staatsbedrijven hebben in het land. Bepaalde van die bedrijven worden gewoon leeggestolen. Wanneer er van bovenaf eigenlijk zo'n corrupt systeem is opgebouwd, dan wordt de minister wel geconfronteerd ermee. Hoe maak je dan beleid? Hoe ga je nu nieuw beleid maken als blijkt, en ik ga zeggen, er zijn op dat ministerie echt wel ambtenaren die hun werk naar behoren doen, laat me dat direct zeggen. Maar er zijn een aantal mensen hoog in het ministerie, en ik kan dat zeggen, want ik hoor ook, want ik heb gezegd, ik als president, mensen vinden dat mensen moeten opsluiten. Ik sluit niemand op. Wanneer er dingen zijn, dan gaat het naar OM. En we gaan zo daarover praten. Wanneer we zien dat mensen worden verhoord, aangehouden, noem maar op. Zoveel van één ministerie. En dan ga ik u zeggen, er zijn nog veel meer klachten ingediend. En het loopt overal ook naar de districten. Het is een probleem op zichzelf. Waarom? Omdat je in dit land met zijn schaarse deskundigen zit je, wanneer je in een ministerie komt en je moet beleid gaan maken, dat je eerst mensen moet weghalen uit posities. Er zijn zelfs dingen op dat ministerie die ik niet hier kan zeggen, omdat het ons land zou schaden internationaal. Maar het is wel ernstig. En ik ga opnieuw, ik heb gezegd, ik heb geen heilige mensen nodig, want niemand hier is heilig. Maar we moeten toch wel met elkaar tot een punt komen dat Assan Muskonkuba. Want ik ga u zeggen, in die paar maanden dat ik nu inzage heb en inzicht heb in wat er is gebeurd, dan moet ik zeggen dat ik bijna op het punt kom, en ik weet niet of ik gelijk heb, maar het lijkt voor mij nu erop, dat wij helemaal niet zoveel verlieslatende bedrijven hebben in het land, staatsbedrijven. Bepaalde van die bedrijven worden gewoon leeg gestolen. En het betekent dat een bedrijf dat misschien een klein beetje geld aan de overheid zou moeten afdragen op basis van winst, toch? Dat het bedrijf wordt gesubsidieerd. En het was niet nodig. Toch? We hebben een paar grote bedrijven waarvan we nu gaan moeten uitzoeken of de subsidies of de verliezen werkelijk zo groot zijn, of er werkelijk verliezen zijn. Ik moet zeggen dat hoewel ik mijn land ken en ik niet had verwacht dat ik iets geweldigs zou aantreffen, dat het me toch wel voor problemen heeft gezet. Het is echt duidelijk geworden voor ons dat er bijvoorbeeld bij de melkcentrale zoveel mis is gegaan, vele jaren hoor. Maar dat bijvoorbeeld het niet is gemeld. Ik weet niet welk accountantsbedrijf daar was, maar het is niet gemeld. Het is niet door het ministerie gemeld. Het is niet door het bedrijf gemeld. En ja, niet door RVC gemeld. Dat betekent dat we er nu niet van mogen uitgaan, gewoon, dat ook andere staatsbedrijven werkelijk verlieslatend zijn. We gaan ze allemaal moeten onderzoeken. Want kijk, er is een dubbel probleem bij dat ding van die staatsbedrijven en deze handelingen. Dan zijn er mensen, economen, die zeggen, ja, staatsbedrijven zijn niet goed, ze draaien niet goed, ze hebben altijd verlies, je moet het niet doen. Natuurlijk kom je tot die conclusie. Maar je moet eerst dat gestil stoppen. En dan pas kan je beoordelen of staatsbedrijven iets goed zijn voor Suriname. En het is een kleine, zich ontwikkelende samenleving. Dus ik denk dat staatsbedrijven wel degelijk een rol hebben. Maar we moeten natuurlijk ervoor zorgen dat die staatsbedrijven correct worden beheerd. En ik ga zeggen dat ik een fout heb gemaakt in mijn denkwijze toen ik aantrad. Want ik heb gezegd, kijk, we gaan die corruptie niet in één dag eruit halen, maar we hebben een methode om ervoor te zorgen dat het vermindert en zo. Toen heb ik gezegd, je moet checks en balances hebben. Dingen moeten over verschillende schijven gaan. Want een minister heeft niet altijd
het toezicht of het inzicht of iets gebeurt precies zoals hij of zij dat wil. Dus laten verschillende schijven gebruikt worden, zodat meerdere mensen betrokken zijn bij het goedkeuren van zaken. En dan zal dat helpen om de corruptie in die bedrijven of op ministeries te verminderen. Wat ik nu heb gezien is dat er, wanneer die corruptie van bovenaf komt, dan krijg je dat dat heel systeem van Z3 mensen gaat niet meer werken. Want als het ding langs nummer 2 gaat en nummer 2 zegt, hey, dit ding is niet goed, dan wordt nummer 2 weggehaald, dan wordt iemand anders daar gezet, zodat die andere persoon misschien niet eens, maar die moet thuis ook een gezin verzorgen, dus die houdt zijn mond of haar mond. En gevolg is dat al die 3 punten waar dat ding overheen moet gaan, hun ogen sluiten. Maar we moeten natuurlijk ervoor zorgen dat die staatsbedrijven correct worden beheerd. Aldus de president, die als prioriteit heeft om de overheid te gaan digitaliseren, al moet zij geld hiervoor gaan lenen. De president verwacht dat het Openbaar Ministerie gewoon overweldigd zal worden met al deze onderzoekingen. De Surinaamse politie heeft woensdag 12 november Ryan Torilal, directeur van SDS Agriculture and Industrial Farm NV, aangehouden in het kader van de grootschalige fraudezaak bij het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij, LVV. Zijn aanhouding volgt op de eerdere arrestatie van de voormalige directeur Veeteelt bij LVV, Anand Chotkan, 58, op 4 november 2025. Beide directeuren worden in verband gebracht met netwerken die voortkomen uit de vorige regeringsperiode, waarbij de zaak duistere politiek-economische banden aan het licht brengt. Het onderzoek concentreert zich op 2 criminele dossiers. Ten eerste worden de verdachten verantwoordelijk gehouden voor de verduistering van staatsbezit, waarbij Chotkan ervan wordt verdacht zonder toestemming 100 stuk staatsvee, waaronder runderen en schapen en landbouwmachines te hebben verkocht, waarvan de opbrengsten niet aan de staat werden afgedragen. 10 tweede lopen beide heren tegen een poging tot oplichting van maar liefst 86 miljoen Surinaamse dollar. Deze som was bijna onrechtmatig overgemaakt op basis van een door Chotkan ondertekende prestatieverklaring voor de niet geleverde runderen uit Brazilië. Een transactie die vermoedelijk betrekking had op een factuur van onder meer Engelhard Agrobusiness. De oplichting werd op het laatste moment voorkomen dankzij de ingrepen van het ministerie van Financiën en Planning en de Centrale Landsaccountantsdienst, CLAD. De betaling werd onmiddellijk stopgezet door de toenmalige minister van Financiën en Planning na het signaleren van duidelijke onregelmatigheden in de documenten. De minister schakelde op 27 juni 2025 de klad in om een grondig onderzoek te starten naar de uitgekeerde en dreigende voorschotten bij LVV, waardoor het onregelmatige karakter van de transactie van 86 miljoen Surinaamse dollar bevestigd kon worden en de betaling werd geblokkeerd. De arrestatie van Torilal in combinatie met de eerdere aanhouding van Chotkan, een directeur die tijdens de regering Bouterse werd benoemd en in stand werd gehouden tijdens regering Santokki Brunswijk, legt een netwerk bloot waarin volgens justitiële bronnen politieke macht, zakelijke belangen en staatsmachines uit die periodes samenkwamen om zich te verrijken. Het onderzoek gaat verder en de politie sluit meer aanhoudingen binnen LVV niet uit. Ex-minister Rishma Kuldeep Singh noemt uitspraken gedaan in het parlement door de NDP-parlementariërs Rabin Parmesar en Rosselli Coutinho vals en misleidend. Volgens haar hebben beide volksvertegenwoordigers bewust onjuiste informatie gedeeld
door te suggereren dat zij tijdens haar ministerschap een dubbel salaris zou hebben ontvangen. Dit is bewust gedaan om mijn integriteit in twijfel te trekken, zegt zij. Ik moet het betreuren dat het parlement op dit niveau functioneert, zeker als het gaat om de coalitie. En leden die mijn naam hebben genoemd, het gaat om Parmeser en Cotino. En ik vind het jammer dat er geen normen en waarden meer zijn en men misleidend bezig is naar het volk toe om verkeerde informatie te verschaffen. Ik moet zeggen, toen ik minister werd, heb ik meteen een brief geschreven om mijn salaris stop te zetten. Maar we weten allemaal hoe het in Suriname werkt, bureaucratie en hoe er wordt gewerkt bij ministeries, dat het maanden heeft geduurd om mijn salaris stop te zetten. Het is correct dat ik 3 maanden of 4 maanden salaris heb ontvangen en dat ik zelf het initiatief heb genomen om mijn salaris stop te zetten. Ik heb het geld netjes terugbetaald. Ik ben niet een van de ministers geweest die de staat benadeelt of 1 cent van iemand heeft genomen. Ik heb het geld terugbetaald en ik heb alle bewijzen daarover. Deze leden zouden eerst goed geïnformeerd moeten zijn voordat ze zaken in het parlement aangeven, zonder te informeren en de waarheid eigenlijk opzettelijk achterwege willen houden. Het is te betreuren dat we op dit niveau zijn gevallen en dat we mensen of dit volk willen misleiden en mensen opzettelijk schade willen toebrengen. Ik heb alle bewijzen dat ik heb terugbetaald en dat ik zelf het initiatief heb genomen om terug te betalen. Ik kan alles voor u sturen en u kunt het ook publiceren dat ik dat salaris heb ontvangen en dat ik het netjes heb terugbetaald. Ik wil de voorzitter van het parlement oproepen en ik wil het verzoek doen dat men op een ander niveau gaat functioneren en geen leugens over mensen naar buiten brengt om opzettelijk mensen schade toe te brengen. Het is niet het niveau van het parlement. Nationaal, internationaal kijken we en iedereen luistert mee. Als u opzettelijk mensen schade wilt toebrengen, is dit niet het niveau van ons parlement. Laten we ophouden daarmee en laten we op een niveau werken waar mensen geen schade lijden, maar dat de waarheid naar buiten komt, de juiste informatie naar buiten komt, met onderzoek, met goede informatie mensen worden benaderd. Want dit volk luistert en kijkt naar u en gelooft wat u zegt. En als u zo de informatie naar buiten gaat brengen, gaan we het geloof in het parlement verliezen. Dat wil ik alleen maar vragen en dat de voorzitter ook optreedt hiertegen. Ik zal ook een brief schrijven naar de voorzitter en ik zal ook naar het parlement mijn juiste bewijzen ook sturen. De voormalig minister benadrukt dat zij gedurende haar ambtsperiode altijd met integriteit heeft gehandeld. Ik zal nooit handelen tegen de belangen van de staat Suriname of haar burgers in welke vorm dan ook. Zij roept DNA-voorzitter Ashwin Adin op om de verspreide onjuiste informatie te corrigeren en erop toe te zien dat leden zich houden aan de geldende parlementaire normen en conventies. Cynthia McLeod heeft als dank voor haar tomeloze inzet om de geschiedenis van Suriname toegankelijk te maken de Ibis-prijs in ontvangst mogen nemen. De schrijfster werd gekozen uit een longlist van kandidaten door een jury bestaande uit vertegenwoordigers van het directoraat Cultuur van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur en de raadscommissie van de Taalunie in Suriname. McLeod, van wie de bekendste roman Hoe duur was de suiker is verfilmd en die vorig jaar een eredoctoraat mocht ontvangen van de Anton de Kom Universiteit van Suriname, toonde zich blij verrast met de granie en de prijs. Ik ben van lezen gaan houden omdat mijn moeder heel erg ziek was. Door te lezen ontvluchtte ik die pijnlijke realiteit, vertelde McLeod met een hint van emotie in haar stem. De schrijfster, die zelden over zichzelf vertelt, gaf ook prijs dat haar broer haar op het idee bracht om te gaan schrijven, omdat hij, toen ze beiden nog jong waren, een poging deed een boek te schrijven. Daarvoor had ik niet gedacht aan die mogelijkheid.
Fractievoorzitter Bronto Somoharjo van de Perjaya Luhur, PL, heeft tijdens de tweede ronde van de algemene politieke beschouwingen uitgehaald naar wat hij noemt generationele corruptie binnen de Surinaamse politieke cultuur. Volgens hem is corruptie in Suriname op sommige plekken uitgegroeid tot een erfstuk dat van partijgenoot op partijgenoot wordt doorgegeven. President, u sprak over diep gewortelde corruptie. President, erger nog. Het lijkt alsof in ons land sprake is van generationele corruptie. U praat vaak over generationele armoede. President, dat begrip kennen wij allemaal. Armoede, dat gaat van opa naar vader naar zoon. Vader heeft geen genoeg geld om een goede school te bezoeken. Zoon heeft dat ook niet, president. Dan wordt armoede een traditie. U heeft aangegeven om generationele armoede te bestrijden. Gaat u local productie bevorderen. Mensen kunnen rugzakken maken. Mensen kunnen spijkerbroek maken. U wilt ons halen uit de generationele armoede. Maar president, in dit land hebben wij ook last van generationele corruptie. Corruptie dat niet toevallig ontstaat, president, maar zorgvuldig wordt overgedragen. President, niet met schaamte, maar met trots. President, er zijn mensen die denken dat macht erfelijk is. Dat wanneer ze een keertje hier zitten, president, ze niet meer zakken, president. Dat zij alles kunnen doen. Zij zeggen, nadera, vrouwen justitia, te hamloke, chayahe. Voorzitter, doe maar wat je wilt, want vrouwen justitia houdt van ons. Voorzitter, Pan Am America, niks. Ik krijg net bericht, voorzitter. Gecorrupteerd bij het leveren van politieauto's. Er gebeurt niks, voorzitter. Omdat mensen geloven dat generationele corruptie, dat je in een partij bent, dat gaat van lid naar lid en dat niks met wordt gedaan. Voorzitter, allemaal, Pan Am America, HSPSG, nu auto's van de politie die niet volgens bestek zijn geleverd. Ambassadeurs die 4-5 maanden op staatskosten hier komen om een verkiezing te draaien. Melkcentrale. Voorzitter, ik lees net in het nieuws dat iemand weer is opgepakt van LV. Weer van dezelfde partij, voorzitter. Voorzitter, generationele corruptie. Voorzitter, het is geen toeval. Voorzitter, nogmaals. Ik denk dat het goed is als de oppositie luistert, want ik praat over jullie partij. Generationele corruptie. President, nu wordt het met trots overgedragen. Een zoon-president van een oud-minister van Binnenlandse Zaken van dezelfde partij in de gevangenis voor corruptie. President, dit moeten wij met wortel en tak uitroeien, president. President, soms lijkt het alsof de partij corruptie als erfgoed ziet, zoals UNESCO onze binnenstad als erfgoed ziet, president. President, u zei niemand mag beschermd worden. Ik onthoud die woorden. Niemand houden wij het hand boven het hoofd. Niemand. Iedereen die fout is, moet naar ergens gaan. Ik weet niet precies waar we naartoe moeten, want je vertrouwt ook niet meer iedereen, president. Instituties moeten ook versterkt worden. Maar president, uw woorden heb ik gehoord. U gaat niemand beschermen. Voorzitter, het volk wil niet een tribunaal hebben. Het volk wil gerechtigheid, president. Wanneer iemand een kip steelt, is die binnen no time in de gevangenis. Wanneer wij politici stelen, duurt het 100 jaar voordat we ooit iets zien. Voorzitter, namens u, via u, daarvoor stel ik voor, misschien in gesprek met het Openbaar Ministerie, misschien kan minister Justitie inspringen, om een speciale unit op te richten voor ambtsdragers
die foutieve handeling hebben gepleegd. Zodat die ambtsdragers sneller worden onderzocht en snellere uitslag is. Ook goed voor de ambtsdrager, voorzitter. Want sommige partijen zijn zo verweven, zo verliefd met vrouw Justitia, dat ze zaken kunnen verschuiven. Dat zaken over je hoofd blijven hangen. Ik ken een minister, een oud-minister van Binnenlandse Zaken. Ook problemen zogenaamd met klas. Hij heeft een brief moeten schrijven. Wanneer begint het onderzoek? Hij wil zelf vervolgd worden. Kan je je voorstellen, heer Gayedin, dat zou jij nooit durven? Nooit? Jij, look at you. Dit virus moeten we niet bestrijden met woorden, maar met daden. We moeten het met wortel en tak uitroeien. En soms lijkt het wel alsof een bepaalde politieke partij corruptie als erfgoed ziet, zoals de UNESCO onze binnenstad. Somo Harjo zegt dat hij zich blijft inzetten voor een harde aanpak van corruptie, ongeacht politieke kleur. Een delegatie van Alcoa heeft een officieel bezoek gebracht aan het ministerie van Financiën en Planning voor samenwerking en ondersteuning bij uitvoering van diverse gemeenschapsprojecten. De delegatie bestond uit de volgende leden: Robin Gross, Senior Director Alcoa's Transformation, Indre Ori, Asset Manager, Akash Nandlal, EHS en Land Manager en Arun Gangaram Pandey, Project Engineering and Management. Vanwege bijzondere verplichtingen kon minister Adeline H. Wijneman niet persoonlijk deelnemen aan de bijeenkomst. Namens het ministerie werd het gesprek geleid door de directeur van Financiën, Vincent Fernandes, en de programmamanager van het bureau Gemeenschapsprojecten, Jaswant Doekharan, die de delegatie welkom heette en de doelstellingen van het ministerie nader toelichtte. Tijdens het overleg heeft Alcoa haar bereidheid uitgesproken om een partnerschap aan te gaan met het ministerie. Het bedrijf toonde interesse om bij te dragen aan de uitvoering van gemeenschapsprojecten die gericht zijn op de verdere ontwikkeling van Suriname. Het ministerie van Financiën en Planning verwelkomt deze intentie en ziet uit naar een voortzetting van de gesprekken met als doel te komen tot een duurzame en constructieve samenwerking. Het financieringsovereenkomst wordt binnenkort getekend, waarna de voorbereiding van gemeenschapsprojecten gevolgd door uitvoering kan plaatsvinden. De financiering vindt gezamenlijk plaats tussen partijen. De uitvoering zal geschieden door het gemeenschapsprojectenprogramma van het ministerie van Financiën en Planning. Het Food Basket project heeft als hoofddoel burgers met een lager inkomen te voorzien van goedkope levensmiddelen. Het concept houdt in dat er in achtergestelde wijken ook mensen worden geïdentificeerd die bereid zijn te ondernemen door zo'n Food Basket winkel te draaien. Deze Food Baskets zijn nog steeds actief, zegt directeur Giulio Bicari. De Food Basket is een commerciële activiteit van onze handelsonderneming, waarbij inderdaad voornamelijk basislevensmiddelen en lokale levensmiddelen werden aangeboden en eigenlijk de burgers actief werden betrokken hierin. Het zijn mini-waardeketens zoals we het noemen, die we in wijken plaatsen, waarbij burgers uit de wijken ook worden getraind in micro-ondernemerschap en dan worden ze gepusht om zo'n Food Basket te draaien. Wij doen de centrale inkoop en de distributie naar deze outlets toe. Hoe zit het eigenlijk met die voedselpakketten die in de tijd uit India gekomen zijn? Want ik hoor dingen en ik zie dingen op social media dat ze voor topprijzen verkocht worden. Ja, nee, dat is inderdaad een triest verhaal. Laten we vooraf beginnen. Het India Food Grant is een post-COVID solidariteitsprogramma van India. Ja. Voor meerdere landen, waaronder Suriname. Het omvat niet alleen het versturen van levensmiddelen, ook technische assistentie en andere zaken ook op agrogebied. Maar het verhaal van de India Food Grant is zo. Er is een afspraak tussen Suriname en India geweest waarbij er 132 containers aan levensmiddelen, vrij bekend in de samenleving. De standaard basislevensmiddelen zoals we die kennen. Ja. Maar ook nog eens nieuwe producten zoals verschillende soorten millets worden dat genoemd. Verzameld van graansoorten die mensen gebruiken. Nou goed.
Het is uitgezet in een periode van 6 maanden. Tussen februari van dit jaar tot en met mei, juni zijn deze 132 containers gearriveerd in Suriname. Tezamen met de vorige en de huidige regering nu zijn er goede afspraken gemaakt omtrent de coördinatie en de distributie van de goederen. De berichten die u heeft gelezen zijn we nu aan het onderzoeken, want ook dit is zich voorgevallen in april van dit jaar. Waarbij inderdaad tijdens de distributie van de goederen, wij waren het centraal distributiepunt, of zijn het. En door de regering toen zijn er verschillende coördinatoren in de verschillende districten aangewezen. Waarbij de goederen in bulk zijn geleverd. En zij hebben die verder gedistribueerd aan de man. Het is inderdaad heel triest wat we nu te horen krijgen. En dat is in april ook gebeurd, waarbij mensen, en eerlijk gezegd, het zijn mensen die betrokken zijn geweest in de distributie daarvan, deze producten zijn gaan proberen te verkopen. De producten zijn totaal niet aangeboden aan niemand ter verkoop. Het zijn donatiemiddelen, om het zo te zeggen. En het is ook voeding dat is gedoneerd. Aan sociale instellingen bijvoorbeeld werd er in bulk geleverd. Daar is alles tot nu toe nauwkeurig gestaan. Met de sociale instellingen is er heel veel contact. Ook met ziekenhuizen en andere gezondheidsinstellingen is er goed contact. Daar is alles goed te gaan. Waar het fout is gegaan, en zo ziet u dat politiek oversteegt, want het is bij de vorige regering als bij deze gebeurd het, is dat in die keten van distributie blijkbaar er toch wel Surinamers zijn die erbij betrokken zijn, die niet zo eerlijk hiermee zijn omgaan. En het is geprobeerd af te zetten door te verkopen aan supermarkten en andere instellingen en zelfs inderdaad aan mensen gewoon. En dat is inderdaad triest, want Gaan jullie daar wat tegen doen? Ja, we hebben aangifte gedaan en voor nu zijn we weer aan het onderzoeken. Want wij hebben de berichten die nu weer spelen hebben uit de media vernomen. We hebben gevraagd de media te bereiken. Dit heeft om te vragen van waar de informatie komt, zodat we gericht kunnen gaan onderzoeken. In dit geval moeten we het weer vanaf het begin af aan, alles op papier dat we hebben vastgelegd waar de producten naartoe zijn gaan, moeten we met de politie delen. De aangifte wordt gedaan deze week en dan zullen zij het ook verder onderzoeken. Petronas en Staatsolie hebben president Jennifer Siemens laten weten dat in blok 52 voor de Surinaamse kust commercieel winbare gasreserves zijn aangetroffen. Die mededeling deed het staatshoofd zojuist in het parlement tijdens de algemene politieke beschouwingen. Dit is een belangrijk moment. Voorzitter, met de beantwoording te beginnen wil ik een mededeling doen. Gisteren heb ik een gesprek gehad, eergisteren, met Staatsolie en de mensen van Petronas. En ik wil het parlement dan de mededeling voorhouden dat er nieuws is betrekking hebbende op de ontwikkeling in blok 52. De belangrijkste informatie daaromtrent geef ik aan. En als er nog vragen erover zijn, straks zal ik die dan ook beantwoorden. Dus het bericht is dat de door Staatsolie goedgekeurde afbakening van het commerciële veld voor de gasontdekking Slovenia 1 wordt in termen van PSC omschreven als Date of Declaration of a Commercial Field. Dit betekent dat er nu wordt ingeschat dat met name door de geschatte hoeveelheid winbaar gas er sprake is van een economisch haalbaar project. Dit is een belangrijk moment, het is een mijlpaal, omdat een final investment decision voor een commercieel gasveld in blok 52 nu dichterbij is gekomen. De volgende stappen zijn dat Petronas Suriname nu ertoe zal overgaan om het opstellen van een ontwikkelingsplan en voorleggen aan Staatsolie. Na goedkeuring van het ontwikkelingsplan volgt dan de definitieve investeringsbeslissing voor het gasveld en de uitvoering. Met deze FID die gepland is voor de tweede helft van 2026 is de verwachting dat de eerste offshore gasproductie in Suriname in 2030 op gang zal komen.
Voor Suriname is dit moment van belang omdat het een cruciale stap is in het monetariseren van de offshore gasreserves. De economische groei zal gestimuleerd worden door deze schone energiebron, aldus Simons. Minister Raymond Landveld van Transport, Communicatie en Toerisme, TCT, heeft aangegeven dat hij nog wacht op de officiële rapportage van de directie van de Surinaamse Luchtvaartmaatschappij, SLM, met betrekking tot het besluit rond het cargovliegtuig. In augustus maakte de SLM-CEO bekend dat het bedrijf die maand zou beschikken over een eigen Boeing 737-800 vrachtvliegtuig. Eind oktober heeft de nieuwe RVC deze deal gestopt. De bewindsman benadrukte dat pas na ontvangst en bestudering van deze rapportage verdere uitspraken kunnen worden gedaan over het proces en de genomen besluiten. De minister van Buitenlandse Zaken, Melvin Bouva, heeft bevestigd dat NDP-woordvoerder Ricardo Panca op vrijdag 14 november 2025 wordt geïnstalleerd als ambassadeur. Panca zal de ambassadeurspost in Nederland innemen. De benoeming vult de vacature die ontstond na het vertrek van Rajendra Kargi. U, als de eer die de eer te beurt is gevallen als eerste ambassadeur te mogen worden beëdigd in mijn loopbaan als president en op dit historisch moment van 50 jaar residentie. En met deze beëdiging neemt u de verantwoordelijkheid op voor het vertegenwoordigen van de belangen van de Republiek Suriname in het Koninkrijk der Nederlanden en met inbegrip van de bevordering van onze idealen als land en de benutting van de potentie van deze samenleving. In dit verband zal de functionele samenwerking tussen de Republiek Suriname en het Koninkrijk der Nederlanden verder worden bestendigd door de nadruk te leggen op economische diplomatie en samenwerking op het gebied van zaken als onderwijs, vooral in verband met de taal, volksgezondheid, toerisme en de agrosector. U weet dat dat de speerpunten zijn van het beleid. Ik mag u aanbevelen om daarbij ook de samenwerking met het maatschappelijk middenveld en de private sector te intensiveren. Vertrouw erop dat u verder genoegzaam bekend bent met de ontwikkelingsrichting en prioriteiten van Suriname, om op inventieve, assertieve en vooral tactvolle wijze bij de uitoefening van uw werkzaamheden een praktische bijdrage te leveren aan de verwezenlijking van onze nationale doelen. Dat uw aanstelling als ambassadeur u verder mag inspireren en stimuleren, sociaal-economische groei van ons land te bevorderen, waaronder natuurlijk nuttige investeringen. Ambassadeur Panca, de Republiek Suriname en het Koninkrijk der Nederlanden hebben een historische relatie die niet altijd gelijkwaardig was en die dieptepunten heeft gekend. De hernieuwde relatie die we nastreven en betere samenwerking tussen onze beide landen moet gebaseerd zijn op gelijkwaardigheid, zakelijkheid, respect en voortgaande constructieve politieke dialoog. Dat is wat we willen van de hernieuwde relatie met ons land van herkomst ook, niet alleen voormalig Nederland, maar ook land van herkomst Nederland. Dat is het streven voor de relatie. Binnen uw portfolio valt ook uitgebreide betrokkenheid, niet alleen van de wederzijdse volkeren, maar vooral ook met de personen van Surinaamse afkomst. Mag uw aanstelling onze volkeren nader tot elkaar brengen en leiden tot meer tastbare resultaten, voortvloeien uit de samenwerking tussen Suriname en Nederland. Het is voor mij een grote eer en een bijzonder moment om vandaag door de president, Hare Excellentie
Jennifer Geerling-Simons beëdigd te zijn geworden tot buitengewoon en gevolmachtigd ambassadeur van de Republiek Suriname. Ik beschouw het als een bijzonder eer om door de president uitverkoren te zijn om dit ambt namens de regering en het volk van Suriname te mogen vervullen. Dit zal ik doen binnen de door u gestelde parameters van het buitenlands beleid, van de bilaterale relatie en samenwerking tussen de Republiek Suriname en het Koninkrijk der Nederlanden. De gemeenschappelijke taal en cultuur zijn ondersteunend voor de uitgebreide samenwerkingsinitiatieven tussen de wederzijdse volkeren, naast de familie- en vriendschapsbanden. Er liggen enorme kansen voor duurzame investeringen, handel, culturele en kennisontwikkeling, uitwisseling in sectoren zoals landbouw, toerisme, energie en innovatie. Als ambassadeur van Suriname zal ik mij sterk maken om deze kansen te benutten door niet alleen diplomatie in te zetten, maar meer de nadruk te leggen op de economische diplomatie. Mijn dank gaat in de eerste instantie uit naar mijn schepper, de Almachtige God, die mij tot hiertoe heeft geleid. Mijn dank aan u, president Geerling-Simons, voor het in mij gestelde vertrouwen, mijn gezin, mijn familie, kameraden van de partij en de paranen die hier zijn. En aan ieder die op welke wijze dan ook zijn of haar bijdrage heeft geleverd. 38 jaar geleden zette ik voet aan wal binnen de NDP als jonge politicus, waar ik mijn bijdrage heb geleverd en tot nog toe doe, niet alleen voor de partij, maar ook voor mijn land Suriname. Vandaag ben ik door u beëdigd, geachte president. De uitdagingen zijn groot. De verantwoordelijkheid drukt op mijn schouders en ook de verwachtingen zijn hoog gespannen. Maar ik kan u, president en minister van BIS, de regering en het volk van Suriname ervan verzekeren dat ik mij ten volle zal inzetten om naar behoren invulling te geven aan deze nobele taak en mijn land meer naar eer en geweten zal dienen. Ik dank u voor uw aandacht. Kargi was onder de regering Santokhi als ambassadeur benoemd, maar werd in augustus door minister Bauva teruggeroepen. Volgens de minister maakte Kargi zich schuldig aan het ongeoorloofd gebruik van staatsmiddelen tijdens een ceremonie waarbij voormalig president Chan Santokhi een prominente rol speelde bij de overdracht van een eredoctoraat. Dit gebeurde nadat het kabinet Simons was aangetreden en de nieuwe regering verantwoordelijk was voor het buitenlands beleid. Daarnaast zou Kargi diplomatieke protocollen en de grondwet hebben geschonden door publiekelijk uitspraken te doen die het regeringsbeleid ondermijnden. Welke uitspraken dat waren, is tot op heden niet bekendgemaakt. Minister Harish Monorat van Justitie en Politie in Suriname is bereid het bedrag dat onrechtmatig door de Deviezencommissie op zijn bankrekening is gestort terug te betalen. De bewindsman was voor zijn ministerschap bezoldigd lid van de Deviezencommissie en heeft de voorzitter van deze commissie telefonisch rond juli gebeld om zijn lidmaatschap op te zeggen vanwege de onverenigbaarheid in de wet geldelijke voorzieningen, ministers en onderministers. Voorzitter, ik heb zelf met verbazing die informatie beluisterd van het geacht lid van uw college, waarin hij aangaf dat ik nog op de betaalrol zou voorkomen bij de Deviezencommissie. Ik vind het nodig u te informeren dat ik tijdens mijn ambtaanvaarding rond die periode als minister, ik de voorzitter van de Deviezencommissie heb gebeld en mij formeel bij hem heb afgemeld.
Het protocol bij de deviezencommissie is geweest dat wanneer leden in een andere functie treden, ze door de voorzitter zelf worden doorgehaald. Dat is het geval geweest bij een lid. Kan ik namen noemen, voorzitter? Bij 2 leden die achtereenvolgens ambassadeur zijn geworden, dat de voorzitter de namen zelf doorhaalt en de betaling stopzet. Ik heb verondersteld dat die mondelinge mededeling voldoende zou zijn. Ik heb me nooit en nimmer meer begeven bij de deviezencommissie en ik heb ook in geen enkel stuk sedertdien geparticipeerd. Mijn verbazing is dus nu dat ik verneem dat het kennelijk nog steeds wordt gestort op mijn rekening. Ik heb me verstaan met de minister van Financiën, die aangaf dat er vermoedelijk wel een stopzetting is doorgegeven, maar de betaling van de deviezencommissie gebeurt door de deviezencommissie zelf. Ik heb me voorgenomen om een schrijver te sturen naar de deviezencommissie om aan te geven dat er onverschuldigd is gestort. Te meer daar de wetgeldelijke voorzieningen in het parlement aangeeft dat het ambt van de minister onverenigbaar is met elke andere functie en zal de gelden onmiddellijk worden teruggestort. Bij mijn bankrekening op de Republic Bank ben ik alleen geen maanden geweest. Ik heb ook geen online banking en sinds mijn ministerschap heb ik ook niet de ruimte gehad om lijfelijk naar de bank te togen om mijn geldelijke voorzieningen te checken. Dat heb ik dus ook niet gedaan. Mocht het overkomen alsof ik gelden zou hebben toegeëigend die mij niet toekomen, dan ontkracht ik het bij deze ten stelligste en zal ik de voorzitter informeren dat de geldelijke bedragen die aan mij onverschuldigd zijn betaald onmiddellijk worden teruggestort. Dank u wel. Een reguliere artikel 4 missie van het IMF begint vandaag aan een 10-daags bezoek aan Suriname. De artikel 4 consultaties van het IMF zijn bedoeld om jaarlijks de economische en financiële omstandigheden van elk lidland te beoordelen. De missie evalueert de economische toestand van een land, doet ook aanbevelingen. Karel Ekhorst is Surinames vertegenwoordiger bij het IMF. Zo'n artikel 4 missie houdt dus in, is een van de 3 pijlers eigenlijk van het IMF, namelijk surveillance, technische assistentie en financiering van economieën die dat nodig hebben. En in het kader van surveillance wordt dan zo'n artikel 4 missie naar vrijwel alle lidlanden van het IMF 1 keer per jaar. Het hangt ervan af wat de stand van de economie is. In ons geval zitten we in een cyclus van 12 maanden, dus 1 keer per jaar is er dan zo'n artikel 4 missie in Suriname. Dat houdt in dat er consultaties worden gehouden met vrijwel de doorsnee van de economie. Het zijn de private sector, de publieke sector, maatschappelijk middenveld, et cetera, et cetera. Het gaat om ongeveer 50 meetings die we in 10 dagen hebben. Ja, maar dan heb je een goede doorsnee van de Surinaamse economie. Nou, we hebben de laatste cijfers. Daarvoor zijn we ook in Suriname om de laatste cijfers te krijgen. We hebben in de tussentijd wat data gehad voor wat betreft de staatsfinanciën. Het is natuurlijk geen geheim dat we nog steeds vechten met het beheersen van de staatsfinanciën. Het goed onder controle brengen van de staatsfinanciën. En natuurlijk zullen de autoriteiten ons daar ook uitleggen wat hun plan is, wat hun plannen zijn om dat verder te bestendigen. Maar we zijn in elk geval, we denken dat dat positief is. En ik kan niet veel zeggen omdat we beginnen vanmorgen met een meeting met het ministerie van Financiën, met de minister. En straks zijn we op de centrale bank. Dus dan horen we het verder. Er zijn ook technische meetings de komende dagen. Dus dan krijgen we een verdere indruk van waar we staan op dit moment. Na die 10 dagen vertrekken we terug naar Washington en dan beginnen de gesprekken. Het rapport wordt geschreven en is er een lange procedure tot december waar meerdere afdelingen dan kijken naar de bevindingen. Hun zegje doen. Er is dan de SPR department, dat is de Strategy, Policy and Review department die dan als laatst de review. En dan wordt het document gestuurd naar de Surinaamse autoriteiten voor screening op feitelijke onjuistheden en marktgevoelige zaken.
Als dat soort zaken voorkomen, wordt dat eruit gehaald. En dan ligt het document dan klaar voor de board voor behandeling. Dat moet ergens in januari gebeuren. En dan zal de board dan het rapport goedkeuren. En dan zal aan de autoriteiten worden gevraagd als ze al dan niet het rapport willen laten publiceren. Volgens hem zijn er zeker 50 bijeenkomsten gepland door de IMF-delegatie. Er is geen verschil van mening tussen de president en de vicepresident over deze issue. Woorden van president Jennifer Siemens vandaag in de Nationale Assemblée, DNA, waar er een aanvang werd gemaakt met de Algemene Politieke Beschouwingen, APB. Het staatshoofd gaf met haar reactie antwoord op een vraag vanuit het parlement of de regering één is of gedeeld. Dit naar aanleiding van de commotie die in het afgelopen weekend is ontstaan betreffende het gesprek tussen vicepresident Gregory Rusland en een delegatie van de Chinese multinational Chinalco. De indruk was namelijk gewekt dat de regering in onderhandeling zou zijn met de onderneming. Laat me het lid en het parlement geruststellen. Er is geen verschil van mening tussen de vicepresident en de president over deze issue. Ik weet dat het ongelukkig in de media is gekomen. Dat hebben we besproken. En het is klaar, ik ben duidelijk geweest en de vicepresident is ook die mening toegedaan. Wat ik heb gezegd is dat we geen bauxiet gaan exporteren. En dat hadden we ook al samen afgesproken. Dus ik denk dat er zoals dat vaker gebeurt, de berichtgeving over zaken niet altijd correct is. Er is geen verschil van mening tussen de vicepresident en de president over die issue. Voorzitter, ter aanvulling, ik denk dat ik toch wel behoefte heb om de manier hoe de zaak naar voren is gebracht en niet de gelegenheid te geven dat zaken weer een eigen leven gaan leiden. Ik heb het vanmorgen gezegd in de media, maar ik denk dat het hier officieel gezegd moet worden. Op zaterdag, een week terug, was ik de waarnemend president. Vanuit die hoedanigheid werd ik geconfronteerd met het verzoek van Chinalco. En niet de eerste, de beste, de CEO van Chinalco, die een gesprek wilde hebben met mij. De persoon zou 2 dagen in Suriname zijn. En ik denk dat wanneer we kijken naar het bedrijf, een heel groot bedrijf in Suriname, die je niet zomaar aan de kant kan zetten, dan rest je niets anders dan ons land, dat vertegenwoordiging, dat je praat met de mensen en luistert wat de mensen willen hebben. Zo gezegd, zo gedaan. Ik heb de mensen ontvangen op dinsdag. En laat het duidelijk zijn. Het eerste wat is aangegeven van die deal die gesloten was, daar hebben we problemen mee. Dat was no deal. En dat is ook direct gecommuniceerd naar de CEO van Chinalco. Dat Suriname geen bauxiet gaat exporteren. Mineralen of bauxiet moet verwerkt worden naar bijproducten of naar producten, zodat Suriname er meer voordeel aan kan hebben. Verder, dat we rekening moeten houden met de lokale gemeenschappen en dat we rekening moeten houden met de milieuvereisten van dit land. Dat is de basis van een overeenkomst. Maar we hebben niet gesproken over onderhandelingen en dergelijke. Onderhandelingen overigens kan je niet doen zonder afspraken binnen de regering. En in vele gevallen komt bij dan de assemblee ook erbij gehaald worden. Dus die hele commotie, ik heb het al gezegd op de radio, is een storm in een glas water. Er is niets aan de hand. Over de uitgangspunten moet ik zeggen ook naar de heer Joggi toe. De regering zit op 1 lijn. En wat dat betreft is Chinalco aangegeven van luister, wij gaan de zaak verder bespreken en dan hoort u van ons. Wat wij bespreken en het besluit dat wij nemen als samenleving, dat horen de mensen, whatever it may be. Dus laat er in dit geval duidelijkheid over bestaan. Die regering is 1 en de standpunten op dit moment zijn hetzelfde. Dank u. Suriname heeft nu een eigen streamingplatform, Telesur Plus, vergelijkbaar met Netflix, Hulu, Prime Video of HBO Max. Het platform werd dinsdag officieel gelanceerd in de Azuria High Rise, onder meer door vicepresident Gregory Rusland.
Gebruikers kunnen via Telesur Plus genieten van een breed aanbod, variërend van wereldvoetbal, inclusief WK-kwalificatiewedstrijden, tot de nieuwste films voor Surinaamse content creators op social media, biedt het platform een unieke kans om geld te verdienen met hun video's. Plus is onze streamingplatform. We hebben onze Surinaamse streamingplatform ontwikkeld, waarbij je een mobiele app hebt. Je kan, als je een iOS-user bent, kan je het downloaden via de Play Store. Of als je een Android-gebruiker bent, kan je via de Google Play Store downloaden. Telesur Plus, je downloadt het en dan kan je daar een account maken met je e-mailadres. En als je wilt activeren, kan je +1 of +3 of +30 sms'en naar 1221. Dus met je beltegoed kan je dan een code kopen. De duurste code is voor 30 dagen, dat kost afgerond $6. En de eendaagse abonnement kost $1,65. En dan activeer je, krijg je een redeem code. En met de code kan je in de app activeren, redeem that. En wat je ook kan doen is op de browser, als je een laptop hebt of je tv-browser, kan je dan telesurplus.sr invoeren. Dan moet je account inloggen en dan kan je kijken naar je programma's. Wat hebben we op onze app? We hebben de live tv-programma's, dat zijn de Surinaamse lokale stations. We zijn bezig met heel wat lokale stations te praten en die online te krijgen. We hebben momenteel ATV en Zonal TV, maar we hebben vergevorderde gesprekken met ABC ook, met STVS, met Apinti, die online onboard willen komen. Trishul ook is van de partij. We hebben wat apparatuur besteld, we hebben wat extra apparatuur nodig om hen te connecten. Zodra die binnen is volgende week, connecten die stations, zijn ze ook allemaal live erop. Deze stations zijn allemaal live, gratis te bekijken. Je hoeft niet geen account te hebben. Zodra je app openmaakt, kan je gewoon live naar de stations kijken. Het is heel belangrijk voor ons. Waarom? Stel, kijk, we kennen allemaal ons land. We hebben heel veel regenbuien, we hebben heel veel bliksem. Als een zender beschadigd raakt, is zo'n station uit de lucht. Maar met Telesur Plus blijf je gewoon online, omdat het gewoon via de internet speelt. Dat is de zijde daarvan. Wat we daarnaast hebben, als je de paid version hebt, de premium version, dan heb je ook paid channels als Rush Sports, als Bollywood channels, noemen ze het, Colors TV, ZTV. We zijn bezig met 40 andere kanalen die zullen toevoegen eraan in de komende tijd. Waardoor je ook deze paid channels als Disney, TNT Sports, ESPN, Trace Networks, BT, weet je, al die netwerken gaan we toevoegen op het platform. Als Telesur zijn we hiermee gestart 1,5 jaar geleden. Dus dit is iets van dit jaar, is iets van 1,5 jaar geleden gestart, waarbij we de rechten van Champions League hebben toen opgekocht. We hebben de exclusieve rechten van Champions League in Suriname, streaming rights, waarbij we dan gepland hebben om deze app te ontwikkelen. In de ontwikkeling hebben we heel wat hiccups gehad. We hebben gewerkt met onze eigen developers en met onze developerspartners in Trinidad en samengewerkt en dit ontwikkeld. Wat we hebben gedaan speciaal met ons Telesur Plus is, naast de lokale stations, hebben we ook voor de content creators. De content creators die series maken, ook video's maken, dat zij hun video's kunnen gaan uploaden op ons platform. En wat hebben we daar? We zijn bezig met de organisatoren van de Social Media Conference, met hun samen te praten en samen te werken, dat we een verdienmodel uitwerken voor onze influencers. Dat je op basis van een aantal duizend views zoveel SRD's wordt uitbetaald. En dat zullen we doen. Hoe meer views je haalt, hoe meer je wordt uitbetaald op een gegeven moment. Je hoeft nergens aan te melden. Je kunt gewoon gaan naar de Play Store in iOS of een iPhone. Of als je een Android toestel hebt, gewoon naar de Google Play Store gaan. Telesur Plus downloaden. En dan kunt u daar lezen. +1 sms'en naar 1221. Of +3 of +30 naar 1221 sms'en. Het is compleet, user-friendly. Dat is Netflix. Het verschil tussen Netflix en Telesur Plus is dat we Surinaams content erop hebben. Onze Surinaamse content dat we hier maken, produceren, bieden we een platform. En dat zullen we ook verder doen vanuit ATV, onze afdeling ATV, onze brand ATV, waarbij we meer producties zullen gaan opzetten. Meer producties, Surinaamse films, Surinaamse series in de komende periode, zodat die gelaunched kunnen worden. Telesur Plus markeert volgens Ramlakan een belangrijke mijlpaal. We kennen allemaal de Amerikaanse Netflix en andere internationale platforms, maar dit is het eerste echte Surinaamse streamingplatform.